Oebele Skokker spelen dit seizoen alle wedstrijden. Oont Arune Snijn. Tjen Sparta master hem verbieden op de bank. Balen. Ja, heel erg natuurlijk. Ja, vooral omdat je de hele eerste seizoenshelft spelen hebt. Nou ja, dan stiet er echt een toppige programma en dan moet je op de bank zitten. Tjen Veendam kiest trainer Alfons Arts Wolwer voor de Fries. Dat gaat ten koste van Melvin de Leeuw, die het verdedigend sterker is als Skokker en daarom Tjen Sparta de vakkar kregen. Ja, vooral morgen in een thuiswedstrijd hopen wij toch veel op de helft van de tegenstander te spelen. Dus zullen we meer profijt hebben van een voetballende type dan iemand die constant op en neer loopt. En dat is dan de keuze die wij morgen in de opstelling maken. Ik moet gewoon die lijn terugzetten, zeg maar, waar ik voor de winterstap mee begonnen ben. En daar hebben we een hele goede momenten bij en wat mindere momenten. En ik moet gewoon zorgen dat ik de tweede seizoenshelft de mindere momenten wat vaker fit kan leiden.